Druk? Nee, nu doe ik het pas goed. Oké. Ja, sorry. Je Ernstig. zit al de oude tas op te eten. Ja. Ik film dat eerst maar even. Ah, zo. Nou, Soybeester wordt ook geliefd door dieren. Ja, Miepie die is helemaal verliefd op die tas met inhoud. Oké. Ja, Nou, kijken waar die verliefd op is. nou gaan we kijken wat de inhoud is inderdaad. Nou, Frieske Dumkes voor Frieske Terry. Miepie, hey. Dat is niet opeten. Zelfs de tas is lekker. Oké, dit is een heerlijke eiersalade neem ik aan. Miepie. Dit zijn knoflook, nee, oh wacht, nee, knoflook met roomkaas gevulde eerste oogst olijven. Ja, nu heb ik aan mijn hoofd. Dit is een, oh dit is lekker gek. Dit is ook een soort van roomkaas, dit is een soort van hummus. Hoe weet je nou of dat lekker is? Ik heb nog geen hapje gehad. Omdat ik gewoon weet dat het lekker is. Oké dan. Klaar, punt uit. Oké, ik snap het. Maar dan met ras el hanout kruiden. Oké. Nou, weet je, kom jij maar even hier, anders gaat het helemaal niks meer worden. Hè? En dit zijn knoflook gevulde champignonnetjes. Miepie, jij mij lust om gaan olijven. En Miepie die komt niet uit die tas. Lekker doen net wel. Die hoort er die- niet die- bij, die is van ons. Ah, die keurt het eten heel goed nu. Oké. En dit is weer zo'n raar sausje wat we al eerder hebben gehad. Maar ik weet nou wat het is. Mhm. Maar ik weet de naam niet meer. Oké. Het is iets met tahinsaus. Terrysaus. Oh, terrysaus. Miepie, ze zit haar mond al af te likken. Oké, maar ze zit denk ik echt dat het allemaal zo Er lekker. zijn nog meer van die knoflook. Wat zijn? Oh ja, champignonnetjes. Die dus. Ja. Miepski. Ja, die heeft ze goedgekeurd. Oké, nou daar zijn die sowieso wel goed. En lekker, denk ik. Oké, hier is de Triggy Air Factor. Want dit is tonijn. Miepie, wat vind je hiervan? Hey, wij moeten jouw recensie ook Miepie, we hebben. zijn een review aan het doen. Ja, precies. Zo. Is dit goed? Is het niet over datum? Nou, Nee, zo te zien niet. Volgens mij is het hartstikke lekker, want ze begint al te lekker zonder dat ze een hapje het gaat. Nou, Ja, ik zie het, maar het is ook in de tas gelegd. Dus ze gaat zo meteen de tas uitlekken. oké. En deze. Oh, ze gaat me aanvallen. Dat maar niet. Ja, ze wil ook het. Ze wil Oh, gewoon oké. een happy. Maar dit zijn olijven, schat. Nou, dan hebben we- Nee, dit zijn dus olijven met pepers. Auw, Miepie. Ah, steek me op. Dat zijn die dus. Ah. Miepie, doe zijn we rustig. We zijn met de review bezig. En dit is. Miepie, Ik rustig. wil gewoon dat we tonijn hebben. Hey, het moet wel een beetje serieus laten. Ja, hier. Miepie vindt het hartstikke lekker. Nee, nou loopt ze weer weg. Een beetje eigenwijs. Ja, ze wil gewoon het hebben. Oké, volgende product. Dat Oké, is. dit is ook weer met kaas gevulde. Auw. Oh, zit dat er ook in? Ja, vast. Oké, nou dat wist ik niet. Oh, dat deze dus, met kaas van olijven, denk ik. Of knoflook, maar ik denk, ja, van mij is het... Knoflook of kaas, een van de ja, twee. één van de twee. Nou, nog meer friske Dirk. duikers. Terrykoekjes weer. Echt zo. Ja. Voor Ja. vinger in de koekjes. En dan komt de prettige week. Wat? Vinger in de koekjes? Oh, dat ben ik toch niet? Nee, dat is dat. Oké, ja, oké. Een heerlijk appeltuitje. Oh, die, Zelf wel, gemaakt. die is verbaasd, die van Terry. Ja, dat weet ik dus Ah, al. ik heb honger. Dit is zelfgemaakte appeltuin, namelijk van dat is Soy wel Bezo. Het ziet er echt super heerlijk uit. Ja, dat wel, ja. Oké. Er zit, wacht even, ik ga even ruiken. Ik weet al wat erin zit. Nou, vertel. Er zit kaneel in. Mhm. Er zit amandel in. Dadels en vijgen. Zo te zien, ja. Oké. En geweldige rozijnen en het is een... Het is een eigen recept, denk ik. Oké, maar dat Met ook... kaneel en met, god, hoe heet die andere troep? Dus, Turkse, nee, Marokkaanse kruiden zijn dat. Mag ik heel klein beetje proeven? Dan weet je Ja, hoe ja, lekker het zeker. is. Want dan hoort ook bij de review, toch? Ja. Nee, met de mag officieel, niet met de vingers natuurlijk. Officieel. Nou, dan ga ik even een stukje proeven. Wacht, ik kan het niet zo houden. Nou, wat vind je ervan? Nou, ik proef wel een beetje een appeltaart, maar dit is net een stukje lekkerder. Dus ik vind het zeer goed. Ja. En kijk, nou kan je het ook zien, dat zijn geweldige rozijnen. Aan de zijkant kun je ook heel duidelijk zien dat het dus... Oh ja, mandelschaafsel zit erin en... Dat is geen varkensgelatine, daar kan je vanuit gaan. Dat is gewoon lekker appeltaart of zo.
Er zitten wel echt dadels in, Terry. Ik vind het wel lekker. En volgens mij walnoot zie ik ook. Hij is super lekker. Ja. Ik maar op. Nou, Terry. Terry gaat zijn gang. En dit was trouwens de tas. Hij is nou leeg. Ja, en dit was de review. Toch? Want Nou zijn we klaar. En dat is Dan moet niet ik meer even bij die winkel. En de winkel omdraaien. de naam van de winkel Nou, was... en dit hebben we gedaan via... Ja, Terry's telefoon. En de winkelnaam is Bezoe of zo, toch? Ja, Bezoe. Oké. Uit Wolfgaan. Dus niet Bezem, maar Bezoe uit Wolga. Yes. Eet smakelijk, Terry. Ja, gewoon goed lekker. Oké, en ik ben blij met een blij man.